eet je een soort groenten. En wat vind je nou echt net lekker van groenten? Terwijl ik vind hem heel vies. Spruitjes. Die jerk heel vaak, hè. Spruitjes. Oh, Spruitjes lekker. ik vind spruitjes echt heel lekker, ja. Iedereen had wel wat oors, hè. Ja. En even lekker rekken. En strekken. En daar komt een matras. Echt nog maar. Ja, een goeie doek. Nee, zit Rolf jou wel in bed, dat doe ik een keer. Oh, dat weer mislukte doek. Nog een keer. Ik kijk een keer. Oké. Ja, machtig. Kijk een keer. En zo. En dan poep. Nog maar jaren, jongens. Wauw, snoepduik. Snoepduik. Dan doe je hem dus eerst die hand, zo heeg. En heeg. En dan kom ik naast elkaar staan. Want je kan net hierin en hierin. En dan het eerste